We beginnen met het programma. U mag achterin gerust blijven staan als u wil. Er zijn ook nog een paar stoelen, wat u zelf plezierig vindt. Allemaal van harte welkom vanmiddag bij deze Groet en Ontmoet. De bibliotheek vindt het een belangrijke functie, een van de kernfuncties, om ontmoeting en debat te organiseren. Vandaar dat we in de bibliotheek zijn met elkaar. Ik zal mezelf eerst even voorstellen. Ik ben Margot de Jong en ik ben niet van de BIEB, maar ik ben externe. Ik heb mijn eigen bedrijf met de Jong, maar de reden waarom ik dit doe is vooral omdat ik jarenlang hier in het Noorden politiek verslaggever ben geweest. Ik zit vanaf 1990 hier in het Noorden en ik heb bij de kranten gewerkt en bij de omroepen Noord en Drenthe. En de lokale democratie blijft mij nog steeds boeien. Ik vind het prachtig. Ik vind ook dat we er trots op mogen zijn op ons systeem en zuinig op mogen zijn. Maar goed, dit terzijde even. Het programma van vanmiddag is dat we zo dadelijk pitches gaan horen van de verschillende politieke partijen. Die vraag ik om hier te komen staan en dan in 2 minuten uit te leggen waarom u vooral op deze kandidaat of op deze partij moet stemmen. Die 2 minuten van de pitch is het enige moment dat ik vanmiddag de microfoon uit handen geef. Ik waarschuw u vast, want ik ken ze een beetje natuurlijk. Geef je de microfoon uit handen, nou dan is het hek van de dam. Dus ik hou verder de touwtjes stevig in handen. Na de pitch gaan we met elkaar vragen bespreken die zijn binnengekomen bij de BIEB van gewone mensen die hier bij de BIEB kwamen. En vragen vanuit het publiek. En laten we eens eerst even kijken, zijn er, ik wil eens even weten van het publiek, een korte kennismaking, bent u allen gelieerd aan politieke partijen of zijn er ook nog loslopende kiezers, zeg maar? Mag ik handen zien van loslopende kiezers? Kijk, nou, dat zijn er toch nog wel een aantal. Dus, nou ja, u bent de prooi eigenlijk vanmiddag, hè, en de komende 2. De zwevende kiezer. Nou, ik zie ze allemaal nog stevig met de voetjes op de grond. Goed, we gaan beginnen met de petjes. Ik zei het net al, wie van de politieke partijen mag ik het eerst het woord geven? Wie wil het spits afbijten? Ja? Nou, dan heeft u de vloer, zoals dat heet. Dames en heren, de VVD. Dankjewel. Mijn naam is Margriet Wisseling, lijsttrekker van de VVD Coevorden. Wij, de kandidaten op de lijst, zijn samen een relatief jonge groep. De gemiddelde leeftijd is slechts 42 jaar. Ieder van ons heeft expertise op een ander gebied en samen kunnen we daardoor heel veel voor de gemeente Coevorden betekenen. We zijn enorm enthousiast, heel gedreven en we kiezen voor doen. Velen van ons zijn nieuw en hebben dus weinig geschiedenis met de vorige bestuursperiode. We zijn uiteraard wel op de hoogte van de ontwikkelingen die hebben plaatsgevonden in de afgelopen 4 jaren. Chapeau aan de huidige coalitie met het feit dat de gemeente Coevorden er financieel weer goed voor staat. 4 jaar geleden kwamen we na jaren in de coalitie te hebben gezeten in de oppositie. Een gemiste kans voor de gemeente Coevorden en heel jammer voor de VVD. Waren wij wel doorgegaan in de coalitie, dan hadden wij mee mogen doen in de keuzes om te bezuinigen. Dan hadden we misschien wel andere keuzes gemaakt, maar met de VVD was het zeker ook gelukt. In de jaren ervoor moest er ook bezuinigd worden. En toch is toen gebleken dat je in tijden van bezuinigingen ook prachtige dingen kunt doen. Zoals de realisatie van dit arsenaal, wat in 2013 is geopend. Slechts een deel werd door de gemeente gefinancierd. Het leeuwendeel is bij elkaar gesprokkeld door andere partijen. Dit vraagt om kwaliteiten, zoals netwerken,
oplossingsgericht werken en het vermogen om inwoners erbij te betrekken. En dit laat heel duidelijk de geest van de VVD Coevorde zien. Ondernemend, schouders eronder en kansen zien. Niet alleen verbindend besturen, maar ook verbindend ondernemen. Dank u wel. Nou, keurig punt bestaat. Die maak ik als volgende. Hebt u deze kant op? Denk om... Tijd loopt. Ja, dankjewel. Ik ben Jan Zwiers. Ik ben lijsttrekker van BBC 2014. En BBC 2014 die staat voor en stond voor, en de afgelopen 4 jaar ook zeker, voor verbindend bestuur. De term die werd al even genoemd. En wat we gedaan hebben is denk ik de politiek, de gemeente weer dichter bij de inwoners brengen. We hebben meer invloed gecreëerd en we hebben ruimte gegeven aan de inwoners om ook zelf ideeën aan te dragen. En daar hebben we ook nog eens middelen bij gevonden. En dat in een tijd dat we eigenlijk zwaar op de centen moesten passen. We hebben de gemeente weer financieel gezond moeten maken, want we hadden echt geen rode cent meer. En toch hebben wij gezegd, we willen anders besturen. En dat anders besturen, dat heeft ertoe geleid, en daar gaan we ook het liefst mee door, dat de mensen nog meer invloed krijgen wat ons betreft. En nog meer de ruimte krijgen om de ideeën die er zijn, om die te verwezenlijken. Dat is belangrijk, want een energieke samenleving geeft zelf heel veel energie door. En we zijn echt gebaat bij een energieke gemeente. En ik durf wel te zeggen dat wij in de afgelopen periode ervoor gezorgd hebben dat onze gemeente Coevorden een hele energieke gemeente is geworden. En daar willen we ook graag blijven. Financieel gezond, met elkaar de beleidsbepalende zaken aanpakken. We moeten zorgen voor goede ideeën. En dat doen wij als gemeente niet, want ik heb altijd gezegd, de beste ideeën worden niet achter het bureau op het gemeentehuis bedacht, die zitten in de samenleving. En laten we daar dan met elkaar gebruik van maken. Dank u wel. Wie mag ik als volgende het woord geven? Hij staat net even iets hier in de hand op. Dank u wel. Kan die? Goed zo. Mijn naam is Gert-Jan Zuur, ik sta hier namens het CDA. Ik ben lijsttrekker voor de komende verkiezing. Ik kom uit Oosterhesselen, heb een gezin met 3 kinderen. Gelukkig getrouwd, dat hoop ik nog lang vol te houden. Als u kiest voor het CDA, kiest u voor integriteit en betrouwbaarheid. We hebben dat de afgelopen 4 jaar als een van de coalitiepartijen wel bewezen. Morgen zult u in Dagblad van Noorden ongetwijfeld een artikel lezen waarin het college van Coevorde, waar het CDA prominent deel van uitmaakte, een 8 krijgt. Een van de hoogste cijfers, zelfs het hoogste cijfer samen met de gemeente Noordenveld in Drenthe. Natuurlijk, dat is de mening van de journalist, maar wat is de mening van de burger op straat? Dat hebben wij geprobeerd in onze doelstellingen te verwoorden. 7 principes, ik zal ze even kort noemen, want dat vat ons verkiezingsprogramma Geef ruimte aan de samenleving op een hele mooie manier. Geeft dat uiting aan ons programma, die 7 principes. Dat is allereerst ruimte voor initiatieven vanuit een krachtige samenleving. We hebben dat afgelopen 4 jaar kunnen zien. We hebben als gemeente de mogelijkheden niet en we moeten ook niet die mogelijkheden willen hebben om het even voor de burgers te verzinnen. De burgers kunnen dat zelf, inwoners kunnen dat zelf heel goed en proberen het dan te faciliteren en het ondersteunen vanuit het gemeentebestuur. Wie zorg nodig heeft mag niet alleen staan. Daarvoor hebben we vooral de investering gedaan in de decentralisaties, het invoeren van de decentralisaties in de gemeente. En wij willen vooral de komende 4 jaar... kijken naar de groepen die daarbij misschien wel, net niet, toch wat meer buiten de boot zijn gevallen. De ouderen en de kinderen. Kinderen, geef ze een gelukkig, veilig en goede toekomst. Ouderen, zorg dat we ze niet vergeten. Trek ze erbij. Zorg dat ze de voorzieningen krijgen waar ze recht op hebben. Ga daar op een goede manier mee om. Dat is dan ook direct 1 kansen voor alle kinderen. Ik noem nog alle seinen op groen. Geef de landbouw die ruimte die ze nodig hebben. Geef ruimte aan het MKB. Zorg voor een veilig, goed woon-, werk- en leefklimaat en wees een duurzame en gastvrije gemeente. Dank u wel. Dan geef ik de microfoon door nu. Dank u wel. Ik ben Irene Drias, ik sta hier namens het PAK en het PAK staat voor duurzaamheid in de meest brede zin van het woord. Dat betekent dat wij heel bewust zijn van het feit dat elke beslissing die wij op dit moment nemen, dat die gevolgen heeft voor de toekomst en dus de generaties na ons. Dat maakt ook dat we er zorg voor willen dragen
dat het welzijn en de leefbaarheid van onze inwoners in stand blijft. En dat gaan we onder meer doen door ons hard te maken voor het behoud van de voorzieningen in de kleine kernen. Een mooi centrumplan met naast de detailhandel ook ruimte voor kleinschalig wonen en werken. Behoud van onze historie. Goede en betaalbare huisvesting voor jong en oud. Aandacht voor onze ondernemers, snel internet en vooral ook een sterke positie op de regionale markten qua energie of qua economie. Met kansen voor op de arbeidsmarkt. Wij vinden het heel belangrijk dat inwoners actief meepraten en meebeslissen over datgene wat er in hun leefomgeving gebeurt. Dat bevordert de betrokkenheid. Nou, toen was mijn tijd om. Dat bevordert betrokkenheid. Zelfs de zeggenschap en regie maakt dat mensen initiatieven gaan nemen en verantwoordelijkheid nemen voor hun eigen leefomgeving. En die lokale democratie die willen we versterken door het beschikbaar stellen van financiële middelen zoals dorps- en wijkbudgetten en het stimuleringsfonds. We willen klimaatneutraal zijn in 2030. Dat is een hele ambitieuze doelstelling. Wij vinden dat je besturen niet alleen kan, maar dat je daar de inwoners voor nodig hebt. En dat kan alleen maar als er betrokkenheid is. En die betrokkenheid die krijg je door mensen actief te laten meepraten en meedoen. En dat is waar wij voor staan. Samen duurzaam doen. Dank je wel. Wie van de drie overgebleven heren? Mijn naam is Lars Hoedemaker. Ik ben lijsttrekker voor D66 voor de komende verkiezingen. Ik woon samen met mijn man in Wezep, in het noorden van de gemeente. Als u voor D66 kiest, dan kiest u voor individuele vrijheid, zolang u daar een ander niet mee schaadt. Wij willen een gemeente waar iedereen zich vrij voelt, waar iedereen zich thuis doet, thuis voelt en vooral waarin iedereen ook meedoet. Op dit moment zien we in onze gemeente dat lang niet iedereen mee kan doen. Meedoen heeft ook te maken met de mogelijkheden die je hebt, de kansen die je hebt en de mogelijkheden die je hebt om de kansen te pakken. Daarom wil D66 ontzettend inzetten op de bestrijding van armoede, want maar armoede is een belangrijke factor in het niet kunnen pakken van kansen die er zijn, maar ook in goede zorg, goed wonen en goed werken en leren. U hebt dat misschien al in de busabris hier in Koevoorde zien staan. Goed wonen, dat is voor ons hangt dat samen met duurzaam wonen, duurzame toekomst. Even als pak is 2030 voor ons een goede richting om te zeggen, op dat moment willen wij klimaatneutraal zijn. Dus dat betekent dat we evenveel duurzame energie opwekken als dat we verbruiken in de gemeente Koevoorde. Goede zorg, is natuurlijk maatwerk. Dat betekent dat wij binnen onze gemeente ook maatwerk moeten kunnen leveren. Gelukkig doen we dat op dit moment al voor een heel belangrijk deel. Maar dat kan nog veel mooier. En aan de D66 zal het zeker in ambitie niet liggen dat we daar niet gaan. Goed. Dankjewel. Ik ben Jo Brink, Partij van Arbeid. En we hebben goede plannen met Koevoorde. Die hebben we altijd gehad, maar die hebben we nu ook zeker voor de komende 4 jaar. De afgelopen 4 jaar hebben we samen met de coalitiepartners de financiën op orde gemaakt. En zijn we van een reserve van €200.000, en dan moet u zich voorstellen, dat is ongeveer net zoveel als u een zakje friet gaat halen met uw gezin, naar een reserve van aan het eind van 2017, na verwachting, 29 miljoen. En die hebben we ook heel hard nodig om de komende jaren te kunnen investeren in deze prachtige gemeente. En investeringen kunnen gaan over heel veel dingen. We kunnen als trotse, zelfstandige gemeente, die niet financieel in de problemen zit, of het handje op hoeft te houden bij de provincie, kunnen we investeren in de sport, in de zorg, in het welzijn en mogelijk ook nog in het onderwijs. En dat is ook heel hard nodig, want onze sportvoorzieningen zijn al 30 jaar lang min of meer door de gemeente aan hun lot overgelaten. We hebben een bezuiniging doorgevoerd op de exploitatie, maar op de investering kunnen we weer investeren, en dat is ook hard nodig
om de voorzieningen de komende 20 jaar weer op orde te hebben. Dat geldt ook voor de sporthallen en dat geldt ook voor andere accommodaties die door de gemeente onderhouden worden en die door de gemeente geëxploiteerd worden, zoals de dorpshuizen enzovoort. We moeten ze nu klaarmaken voor de toekomst. Het gaat economisch goed. Het gaat goed met Coevorden. Dat kunnen we echt oprecht zeggen. En daar hebben we samen met de gemeenteraad heel hard voor gewerkt. De zon schijnt en dan repareer je het dak. En daar is nu de tijd voor aangebroken. Ik hoop van harte dat we ook straks met die nieuwe gemeenteraad daar samen aan kunnen werken, zoals we dat de afgelopen 4 jaar ook gedaan hebben. We hebben geen gemeenteraad die met elkaar rollenbollend door de raadzaal gaat. We hebben een gemeenteraad die constructief gewerkt heeft. En ik hoop van harte dat we samen met de Partij van Arbeid en alle partijen hier de komende 4 jaar die constructieve houding vast kunnen houden. Dank u wel. Eentje moet de hek gesloten zijn, dat is in dit geval gemeentebelangen. Ja, een beetje bescheidenheid past wel. We zijn niet de grootste partij hier, dus ik dacht, we moeten ook niet als eerste ons verhaal doen. De coalitie heeft de afgelopen 4 jaar ervoor gezorgd dat er een grotere invloed is gekomen van inwoners. En gemeentebelangen staat daarachter en die feliciteert ook de coalitie dat ze dat gedaan hebben. Wat wij nog graag willen als gemeentebelangen is dat er meer wordt gekeken naar de individuele behoeften van de inwoners van Coevorden. Waarom zeggen wij dat? Omdat ieder mens individuele behoeften heeft en individuele wensen heeft die een kans moeten krijgen. Dus de stap is goed, maar nu moeten we een volgende stap maken naar individuele behoeften van mensen. Een paar kleine dingetjes wil ik noemen. Gemeentebelangen die heeft wat concrete plannen in zijn verkiezingsprogramma geschreven. Zo willen wij graag dat er een gemeentelijke subsidie komt voor particulieren en natuurlijk ondernemers voor zonnepanelen op het dak te plaatsen. Op die manier willen wij ook een bijdrage leveren om te zorgen dat uiteindelijk we neutraal de gemeente werken qua energieverbruik. Dat hoeft voor ons niet per se 2030 te zijn, maar we vinden wel dat we die kant op moeten. Gemeentebelangen die vindt toerisme heel belangrijk. Toerisme is namelijk een aanjager van de economie. Dus wij willen graag dat er een grotere inzet wordt om hier toeristen te krijgen. Maar dat houdt ook in dat we een aantrekkelijke binnenstad moeten hebben. Dus wij vinden dat de plannen die gemaakt zijn prima zijn, maar die moeten ook op een goede manier worden uitgevoerd, zodat we een aantrekkelijke binnenstad krijgen. Wij als gemeentebelangen zouden een soort extra sier aan de stad willen geven. Wij hebben al gezegd, bijvoorbeeld een thema, maak er een bloemenstad van. Dat is om toerisme te krijgen, want soms horen we nu wel eens van toerisme dat het niet zo lekker gaat. Wij willen ook als partij dat de belastingen drastisch naar beneden gaan. Dank u wel. Goed. Dan is mijn eerste vraag natuurlijk aan de mensen, de loslopende kiezers, zal ik maar even zeggen. Bent u er nu helemaal uit op wie u gaat stemmen? Ik heb de vingers. Nou, ik hoor één iemand ja roepen, maar de vingers blijven verder naar beneden. Ik ben benieuwd of er vanuit het publiek ook vragen zijn aan de verschillende raadsleden. U heeft een vraag. Nou, ik heb een beetje de algemene vraag. Nee, geef hem nu maar af. Het openbaar vervoer. Als jullie graag voor toerisme gaan, dan is het openbaar vervoer is echt hopeloos geregeld. Ik heb geen auto, dus ik doe alles met openbaar vervoer. Ik ben laatst vanuit Wijdeveen ben ik 3 uur hier bezig geweest om hier te komen, omdat de beltaxi niet op kwam dagen. Omdat daar de bus niet door de straat, door de wijk reed. Ik merk gewoon als zo'n bus uitvalt dat er geen vervanging komt. En dat kan maanden duren. Dat is een beetje, maar het is misschien meer een provincievraag. Nou, we gaan kijken of iemand. Kijk, ik zie de PvdA al gelijk de hand opsteken. Kunt u dit probleem oplossen? Nou, ik kan het in ieder geval niet alleen oplossen. We hebben inderdaad de provincie en het openbaar vervoer hebben we daarbij heel hard nodig. Wat we wel hebben gedaan, is een avond georganiseerd over het openbaar vervoer hier in Coevorden.
En die reacties hebben we ook doorgenomen met het openbaar vervoer in Drenthe en Groningen. Daar zijn een aantal verbeterpunten, daar waren de hub in Zwolle uitgekomen. En het is zeg maar een verzamelplaats waar verschillende vormen van openbaar vervoer bij elkaar komen om in een grotere stroom van plaats naar plaats te gaan. Even heel kort door de bocht gezegd, ongeveer. Van daaruit komen vaker nu dan vroeger lijnen voor het openbaar vervoer, zeg maar van Zwelo naar Bijlen en van Bijlen naar Hoogeveen. Enzovoort. Dus die verbetering is er, maar er is nog heel veel te doen. We gaan naar een nieuwe vorm van openbaar vervoer toe. En waarbij verschillende vervoerstromen, zoals het WMO-vervoer enzovoort, gezamenlijk wordt georganiseerd. Waardoor we een veel verfijnder netwerk kunnen hebben, maar ook een netwerk wat veel vaker, waarvan de consument ook veel vaker gebruik kan worden maken. Maar, en is dat iets wat de gemeente nu kan organiseren? Want u betoog met, de gemeente kan dat niet alleen regelen. Maar dit punt, dit laatste punt, kan de gemeente dat wel alleen regelen? Nee, wij kunnen dat niet alleen regelen. Dat doen we in gezamenlijkheid met alle gemeenten in Groningen en Drenthe en met de twee provincies. Oké. En u wou er nog op reageren? Ja, er wordt een onderzoek gedaan naar een combinatie van openbaar en publiek vervoer. Dat was al, Joop Brink had het net al aan, de WMO-vervoer. Dat wordt waarschijnlijk, ja, gaan we onderzoeken of dat gecombineerd kan worden, zodat er meer vervoerstromen op gang komen. Het is al aanbesteed. Maar het is wel een pilot overigens. Maar er moet nog wel uitgezocht worden of dat dan ook gaat werken. En daarnaast willen wij graag, van BBC 2014, willen wij graag dat er bussen weer door de kernen gaan rijden. En ik denk dat het heel belangrijk is met een ouder wordende populatie, dat die bussen niet stoppen ergens 150 of 200 meter buiten het dorp, maar dat er toch wel ergens een plek in het dorp is waar die bus langs kan. En hoe zit het eigenlijk, het gemeentehuis staat hier. Als ik nu vanuit een van de buitengebieden, ik sta bij het buitengebieden, dan denk je er snel aan. Als ik dan hier naartoe wil om iets met de gemeente te regelen, moet ik dan hier naartoe? En zo ja, hoe kom ik hier? Nou, je zou eens kunnen kijken of dat nodig is om hier naartoe te komen. En het wordt misschien wel steeds minder nodig. En dat is ook al gebleken in de afgelopen periode, want heel veel kan via de computer. Maar als ik die geweldig boeiende gemeenteraadsvergadering voor jullie wil meemaken. Nee, ja, dat kan via internet, dus dat is geen probleem. Maar wij moeten er wel voor zorgen dat iedereen dat internet ook beheerst. En als dat niet kan, dan moeten we er wel zijn om mensen te helpen. Maar goed, er zijn misschien wel wat andere combinaties mogelijk om toch hier naartoe te komen als je dat graag wil. Maar ik geef toe, vanaf de Kiel hier naartoe is een crime. Is een uitdaging, hoor ik daar. Aan die kant wil men nog reageren op de openbaar vervoerskwestie hier in Coevorden. Ja, ik hoor die mevrouw ook zeggen van, er is een bus uitgevallen en er komt geen bus terug. Heel concreet, heel praktisch. Daar kunnen we natuurlijk wel een signaal over afgeven. Het is een contractpartner die het openbaar vervoer verzorgt. Dus wij kunnen daarin wel helpen om die klachten te verzamelen, in ieder geval te geleiden naar degene die verantwoordelijk is voor de aanbesteding. Om dat wel onder de neus te wrijven, dat dit natuurlijk niet de bedoeling kan zijn. Er is een contract gesloten, dus er moet openbaar vervoer zijn. Ook als er een bus uitvalt, dan moeten ze zorgen voor iets anders. Dus daar zijn best wel afspraken over gemaakt die vervolgens ook nageleefd moeten worden. Dus zulke soort klachten, dien die vooral in, want dan kunnen wij ook zien hoe een vervoerder zijn vervoer verzorgt. Dank u wel. Was dat voldoende antwoord voor u? Bent u ermee tevreden of wou u nog een aanvullende opmerking maken? Nou, ik ben blij dat er... Ik kom naar u toe hoor, met de microfoon, zodat iedereen mee kan krijgen. Nou, ik vind het fijn te horen dat er... Dat er actie op ondernomen wordt, want ja, bijvoorbeeld zodat een bus niet door de kern kan en de belbus doet het ook niet, omdat de grote bus daar niet rijdt. Ik denk van ja, laat dan in ieder geval die belbus daar, of tenminste die buurtbus daar komen, die komt wel bijvoorbeeld er bij de Veen. Ik denk van ja, waarom stopt het allemaal op het moment dat de grote bus er niet kan rijden? Ja, oké. Dank u wel. Een helder punt, heeft er nog iemand anders een vraag? U heeft ook een vraag. Ja, een vraag. Ik ben vorig jaar aan een winkel bezig van de GroenX en is overwezen. Is alle bussen wat rooster te gang bij Mekken en NS is geweest, een dubbeldekker. Nou, schrikbarend is het niet om goed rooster te gang met openbaar vervoer in Arnhem. Maar is ook niet goed genoeg. Wat, ja.
is gewoon, kan beter, vind ik. Dank u wel. Aanvullende vraag over openbaar vervoer. U had het net over de contracten die zijn afgesloten. Weet u dan ook of iemand anders van het gezelschap hier, of daar ook afspraken bij zijn over rolstoelen? Nou, er is een stevige investering geweest de afgelopen jaren ook door de openbare vervoerverzorger of door de provincie om de bushaltes in ieder geval rolstoel toegankelijk te maken, zodanig dat ze ook aansluiten bij de hoogte van de ingang van de bus. Maar ook dat zijn dingen die je contractueel gewoon keihard moet vastleggen. En dat gebeurt via aanbesteding, dus dan moet de beste partij gewoon het contract krijgen. Maar ook zulke soort signalen horen we graag als daar niet een onvoldoende aan voldaan wordt. Het kost natuurlijk even tijd om dat allemaal aan te passen. Maar goed, daar zijn wel stevige stappen gezet. Nadeel daarvan wel is weer dat je hele hoge instappen krijgt in de dorpen, wat weer leidt tot mogelijk andere klachten. Bijvoorbeeld landbouwers die zeggen van ja, uitwijkmogelijkheden zijn beperkt, waardoor het verkeersveiligheid in gevaar brengt. Dat zal altijd een afweging moeten zijn van wat is daarin belangrijk en wat kunnen we daarin doen. Maar rolstoel toegankelijk, absoluut. Daar zijn wij ook vooral op aan het inzetten om dat voor elkaar te krijgen voor een grotere groep ouderen die minder mobiel wordt. Dankjewel. Ik zie verschillende mensen de hand opsteken. Ik kom naar u toe. Nou was die mevrouw achter me, die was er even voor. Dus ik loop eventjes nog door. Voor zover mogelijk. Een bijna hinderniswaardje hier. Nee, want er zijn wel degelijk harde afspraken over dat de rolstoel toegankelijk. En het probleem is ook soms niet dat die bussen niet toegankelijk zijn, maar dat de chauffeurs dan ook zitten van ja, maar het kost extra tijd en wat dan ook. En dat is een klacht waar we met z'n allen wat aan kunnen doen door, als dat gebeurt, echt klachten in te dienen. Dus nooit via de gemeente of via onze politieke partijen, dat kan bij ons ook, bij iedereen, om te zorgen dat daar actie op ondernomen wordt. Want de infrastructuur, dat verandert dan wel, maar de cultuur, dat is vaak net zo belangrijk. Dank u wel. U had ook nog een aanvullende opmerking of een vraag? Ik had een vraag. Mijn naam is Louis Leer, ik woon in Gees. Wat betreft de veiligheid op straat, wordt door gemeentebelangen en andere inwoners al regelmatig gevraagd of er trottoirs zouden kunnen zijn, bijvoorbeeld in de Dorpsstraat, vanwege de veiligheid voor mensen met een handicap en mensen die slecht ter been zijn of heel goed ter been zijn en niet platgereden willen worden. Mijn vraag zou zijn, wat is daar in de vierjaarlijkse periode die nu komen gaat, concreet door jullie als Sinterklaas cadeautje, want zo zien jullie partijprogramma's, concreet te geven aan Gees? Nou, dat is een heldere vraag. Bij wie? Maar, nou, kijk aan. D66 heeft de Sinterklaas ambities. Nou, beslist niet. Want ik denk niet dat Gees aan aantrekkingskracht wint als je overal, en dat geldt voor heel veel buitendorpen, trottoirs aan gaat leggen. Wat misschien wel een hele goede is om de maximumsnelheid in dat soort dorpen aan te passen. En die vervolgens ook te handhaven. Ik weet, Gees, de Dorpsstraat, ik ken hem wel, daar kan je 50 rijden. En hij nodigt uit om nog veel harder te rijden, want het is een rechte weg. Daar zou je een 30 kilometer zone van kunnen maken en die 30 kilometer volgens ook handhaven. Maar als ik als voetganger met 30 kilometer per uur aangereden word, dan is het best wel oud. Beslist. Maar de automobilist ziet je eerder. U hoopt dat daarmee de verkeersveiligheid omhoog gaat, maar u zegt, nou, trottoirs, dat moeten we niet doen. Denkt u daar precies hetzelfde over, geen trottoirs en Gees? Nee, ik denk dat we geen trottoirs en Gees gaan krijgen. Het is een mooi authentiek dorp en met mooie Saksische boerderijen. En daar passen geen trottoirs bij aan de Hoofdstraat. Ik ken de Hoofdstraat ook goed. Ik ben daar zelfs opgegroeid. Dus ja. Ik denk dat we ook aan de markering wel iets kunnen doen. We hebben daar een Klinkerstraat. Gees is het enige dorp in Drenthe wat je alleen maar via een Klinkerweg kunt bereiken. En we willen misschien wel, kunnen we met elkaar eens overleggen, en dat doen we graag met plaatselijk belang samen, of met inwoners, met een groep inwoners, kunnen we nou niet eens kijken naar de markering. Moeten die klinkers niet wat, we hebben natuurlijk al verschillende kleuren klinkers in Gees, kunnen we dat niet al nog wat extra accentueren. Zodat ook voor automobilisten duidelijk is waar die gescheiden banen zijn.
En ik denk dat dat een toevoeging zou kunnen zijn in Gees. Dan vind ik dit wel een boeiend voorbeeld. Nou, voordat ik mijn mening geef, wil ik nog even naar gemeentebelangen. Ja, gemeentebelang staat op standpunt als wij, als de meerderheid van het dorp vindt dat we totaal moeten komen, dan moeten we totaal komen. Dus het gaat ons om de meerderheid. En als de meerderheid dat niet vindt, dan niet. Dus mensen kunnen zeggen, wij vinden dat het dorp authentiek moet blijven. En niets blijft authentiek. Alles verandert. Nou, daar werd op gereageerd. Dat hoorde u. Dus ik begin eens even aan deze kant. Ja, ik kom zo bij u terug hoor. Maar ik was even benieuwd naar de reactie hier. Ja, het is een beetje simpel om te zeggen van, als de meerderheid van Gees een trottoir wil, dan komt er overmorgen een trottoir. Dat is een beetje eenvoudig politiek bedreven. We hebben in Gees, er is een prachtig dorp. En die straat, die kan misschien best wel wat aan veranderen. Maar we hebben ook de policy dat we herinrichtingen en 30 kilometer zones, dat we die doen zodra we ook meerdere infrastructurele werken in zo'n dorp moeten doen. En dat vind ik een beleid waar we ons wel heel graag aan vast willen houden. Maar in die tussentijd kun je best wel kijken of je een aantal kleinere dingen zou kunnen doen om die snelheid of het gevaar eruit te halen. Uw beleving, daar heb ik heel veel respect voor, want daar komen we in de dagelijkse praktijk heel veel tegen. Feitelijke verkeerssituatie is daar echt niet onveilig. Want er zijn, als de politie kijkt hoeveel ongelukken daar nu gebeuren, dan is dat eigenlijk nul. En dat is op heel veel plekken in onze gemeente zo. Maar daarmee wil ik niet disqualificeren dat u daar een ander gevoel bij hebt, want dat kan echt zo anders zijn. Nou, ga ik even naar u terug. U wilde graag reageren. Ik geef de microfoon niet meer af, hè? Grappig dat u het in de gevoelssfeer treft. Ik had het namelijk in de feitelijkheid. 'S avonds, en ik ga me hopelijk geen voorspellingen doen, hoop ik dat er echt minder mensen doodsprongen moeten maken voordat ze getroffen worden door inderdaad de knalhard rijdende geesterinwoners trouwens. Want dat is ook feitelijk vastgesteld. Dus als u inderdaad de zaak tot een kromachtig gedrag in de hoofdstraat, nee, de dorpstraat, zo vaak komt de hoofdstraat blijkbaar in Gees. Als dat door bijvoorbeeld het PAK of de Christendemocraten of wie anderszins opgepakt kan worden, nou dan zou ik dat, tenminste gemeentebelang, ik ben helemaal geen gemeentebelang aanhanger, toch prettig vinden om daarin gehoor in te vinden. En zeker wat de gehandicapten betreft, want ik heb al een paar keer een blind mens daar zien lopen en een doodsprong zien maken. 'S avonds, als hij terug wilde naar Groningen. U zegt, het is gevaarlijk, dat is niet alleen mijn gevoel. En dat er nog geen ongelukken zijn gebeurd, is hartstikke fijn. Ja. Maar dat moeten we vooral zo houden. En u vroeg om een reactie, die gaat u krijgen, zie ik. Nou, ik wil daar graag met u eens over in gesprek, wat we daar eventueel voor zouden kunnen betekenen. Ik ben overigens wel van mening dat het niet geheel past bij de sfeer van Gees om daar inderdaad trottoirs neer te leggen. Als ik trottoirs heb gezegd, moeten we het niet zo beperkend opvatten als een trottoir, maar wel dat je als wandelaar een veilige plek hebt om te vertoeven als je van de ene plek naar de andere gaat. En trottoir, sorry voor het Franse woord, veilig lopen door Gees, daar gaat het om. Dat snap ik helemaal en ik denk dat er ook best wel mogelijkheden voor zijn. Dus ik ga graag met u eens in gesprek om de situatie te bekijken en dan kunnen we gewoon een voorstel gaan komen. Dus ik neem contact met u op. Dankjewel, ik kom zo bij u, maar hij had nog even om een reactie gezocht van de Christendemocraten. Het geldt namelijk ook. Ja, ik kom zo met de microfoon bij. Ja, Sinterklaas moeten we niet zijn, want wij zijn niet van de loze beloftes die we daarna niet kunnen nakomen. Ik ben helemaal voor een goed overleg tussen het dorpsbelangen, inwoners en de gemeente om te kijken wat is daar ook op korte termijn met misschien wat kunst- en vliegwerk aan te doen. U noemt zelf, de inwoners zelf zijn vaak verantwoordelijk voor, die kennen de weg, dus die rijden sowieso harder. Rijd ik op zondag naar de kerk achter iemand aan, dan rijdt het altijd heel langzaam. Ja, ik zeg al snel zondagsrijders, maar dat zijn al vaak de onbekenden in zo'n dorp. Die rijden vaak wat langzamer en de Klinkerweg nodig, nou moet ik zeggen, ook niet echt uit sinds de laatste keer dat daar een stuk uit is gehaald aan de kant, dat je daar zo hard mag rijden. Maar ik kan me uw gevoel heel goed voorstellen en ik denk dat het goed is om daarover in gesprek te gaan, om te kijken wat kunnen we daar toch concreet aan doen. Maar het staat of valt ook met een stukje handhaving en een stukje discipline van de inwoners zelf.
om zich aan de snelheid in zo'n dorpskern te houden. Natuurlijk is er ook iets van, je moet zorgen dat het verkeer niet door zo'n dorp rijdt, vrachtverkeer. Ik weet van een van de keren overleg dorpsbelangen of plaatselijk belang. Ik geloof dat het in een ander dorp was, dat er heel concreet een onderneming is genoemd die daar met zijn vrachtwagen 's avonds hard doorreed. Toen heeft de aanwezige politieagent ook gezegd van ik hoor dat graag, dan ga ik gewoon in gesprek. Niet om dat bedrijf direct bekeuring aan, maar gewoon in gesprek van goh, kun je nou, ik krijg zulke soort geluiden. Dus ook dan is in overleg heel veel mogelijk. Want ik ben ervan overtuigd dat bedrijf wordt gewezen op zijn verantwoordelijkheid, dat hij de route, in ieder geval de chauffeurs gaan instrueren van die route moet aangepast worden. Klaar, daar hoor je niet langs te rijden en zeker niet door het dorp denderen op die manier dat wie dan ook aan de kant moet springen. Goed, u wou nog even reageren, want u zei eigenlijk dit geldt voor veel meer dorpen. Ja, voor... Momentje hoor. Het geldt niet alleen voor veel meer kernen, want als ik naar een race kijk of zo, dan wordt ook idioot hard gereden. Maar het geldt zelfs hier in de stad. We hebben een heel klein brokje en dat noemen ze sharing space. Nou, shared space, ik weet niet wat het is. Het recht van de sterkste noem ik het maar. Daar gebeuren geen ongelukken, maar het is een ik vind het een waardeloos systeem. Dus ik ben zeer benieuwd hoe daar de volgende keer, de komende periode mee omgegaan wordt. Dat we niet meer van dat soort plekken gaan krijgen. Ga ik even met de handopsteking doen van de partijen. Komt er meer shared space of niet? Nou, het is altijd een overleg. Het is altijd een overleg. Dus u... Inwoners met plaatselijk belang. Ja. En... Daar moet je het in zoeken. Je moet niet als gemeente zeggen daar wel, daar niet. Ga je overleg maar... dan is het wat gedragen. Als ik het even samenvat, dan sluit niemand het uit. Dat er toch meer shared space komt. Dus ik zeg, u moet aan de bel trekken. U moet. Kijk. Het kan een gevoel zijn. En natuurlijk zijn er ook feitelijke omstandigheden die gevaarlijk zijn. Maar we hebben als gemeente, we kunnen ook bij de provinciebuurt, hebben ook verkeersdeskundigen. En wat ik soms het idee heb, nou dat is hartstikke veilig. Zegt iemand als verkeersdeskundige van, nou dat is absoluut niet veilig. He, dus we kunnen wel net doen of we hier aan tafel er zoveel verstand van hebben dat we het allemaal kunnen waarmaken wat we zeggen. Maar dat is eigenlijk ook niet zo. Goed. Ik heb ook wat vragen binnengekregen over, over de wegen. En met name ook over het groen. Dus die vraag wil ik dan ook maar gelijk even stellen. Oh, ik moet eerst die mevrouw vragen. Bent u tevreden zo met de behandeling van het onderwerp? Nee, u bent niet tevreden over het onderwerp. Dat neem ik aan. Maar... bewust om dat stukje wat nu voor Albert Heijn is en wat ze van plan zijn daar bij het stationsgebied. En als dat allemaal gedeeld is en mensen gaan daardoor vreemde capriolen uithalen om het maar veilig te houden, ja, dan ben ik daar niet blij mee. Vandaar dat ik niet zo heel tevreden ben met dit antwoord. Oké. Gaan we op heel korte termijn onderzoek doen naar die shared space. Dat is al in gang gezet. Dus binnenkort komt daar een... resultaten van onderzoek. Dat is de kijk, heel goed. Maar goed, ik neem aan dat de resultaten van het onderzoek wel gedeeld worden. Ja, goed, dan wou ik even naar de vraag die is ingediend, namelijk het groenonderhoud. Hoe is dat eigenlijk geregeld in de gemeente? Want er zijn diverse vragen over binnengekomen dat mensen vinden dat er bijvoorbeeld veel brandnetels staan, dat het niet goed gesteld is met het groen. Wie kan daar wat op reageren? Nou, ik kom zo bij u terug. Is het echt slecht gesteld of zijn die brandnetels misschien wel juist de bedoeling? Ik ben het met de vraagsteller eens. Het gaat niet lekker met het openbaar groen in deze gemeente. En dat heeft natuurlijk met de bezuinigingen te maken. Maar gezien het feit dat er weer wat vet op de botten is, vindt de gemeente belangrijk echt dat er groen naar een hoger niveau moet. Niet alleen in de stad, maar in de dorpen, maar ook op de boerenpaden, et cetera. Dus overal in de gemeente vinden wij dat het echt weer naar een hoger pijl moet. En er moet ook een beetje inslag en inhaalslag gehaald worden om een aantal problemen die er nu zijn met het openbaar groen weg te nemen. Dat vinden we trouwens ook van de wegen en vooral van de fietspaden. Nou, veel enthousiasme. Ik ga eerst naar u, want u gaf net al aan, ik wil graag reageren.
Wij zijn het daar inderdaad helemaal mee eens. Wij vinden het bijzonder jammer dat er in de afgelopen 4 jaar enorm veel bezuinigd is op groenonderhoud, op de wegen, op de bomenverzorging. En wij zijn heel blij dat dat nu opgepakt gaat worden. Wij zijn een toeristische gemeente en daarom vinden wij het ook heel erg belangrijk dat ons aanzicht, zeg maar, van onze gemeente, dat dat er goed en netjes en verzorgd uitziet. Als je dat niet doet, dan trekt dat alleen maar meer vuil aan. Hè. Als het slordig is, dan ben je ook minder netjes om je omgeving. Ik vind ook bovendien doet dat ook geen recht aan onze inwoners. Over het algemeen treffen onze inwoners hun eigen maatregelen om het rondom hun huis en hun omgeving netjes te houden. En dan vind ik zeker dat de gemeente daar een hele grote taak in heeft. Dankjewel. Kom zo bij de heren, maar eerst nog even de dames. Gisteren was het vrouwendag. Wacht nog even. Okay. Kijk, het boomonderhoud en de wegenonderhoud wordt inmiddels weer opgepakt. Daar is weer geld voor vrijgemaakt. Wat wij heel belangrijk vinden is dat we naar een andere manier van beheren van ons openbaar groen toe gaan. Als je dat namelijk op een andere... De manier waarop dat nu beheerd wordt, maakt juist dat we veel meer planten als brandnetels en zuringen en dergelijke krijgen. Als we dat op een andere manier, op een ecologische manier gaan beheren, dan zul je zien dat de vegetatie op een gegeven moment verandert, veel lager blijft ook, dan hoeven we daar minder te maaien. Het wordt ook fraaier, want er komen ook meer bloemen uiteindelijk in die bermen. En dan gaat het er ook op een gegeven moment mooier en verzorgder uitzien. Dat kost alleen eventjes tijd. Goed, daar zijn wij een heel groot voorstander van. Ik ben ook blij dat de gemeente daar inmiddels een aantal pilots voor gaat doen in verschillende gebieden binnen de gemeente. Daar zal uit voortkomen dat dat een hele mooie manier van beheren is. En dat dat dus betekent dat het gras niet meer straks tot je knieën groeit, maar dat het gewoon laag blijft. En dat we dat ook minder hoeven te maaien, waardoor de kosten ook naar beneden gaan. Dank u wel. Gebeuren al pilots mee, hoor ik? Wou u daarop reageren? Nee, ik denk dat het allemaal wat te gemakkelijk is als we de wegenonderhoud even afwentelen op de afgelopen 4 jaar. In 2010 is men al begonnen met stevig bezuinigen op die wegen. En dat betekent dat het gewoon doorgezet moest worden. Want dit college trof een lege kassa. En dat geldt ook voor het groenonderhoud. Dus dat hebben we eerst goed op orde moeten brengen. En nu hebben we in de afgelopen begroting hebben we weer 3 miljoen extra verdeeld over 2 jaar beschikbaar gesteld voor de wegen om het onderhoud, maar ook de kwaliteit van de wegen langzaam weer naar het niveau terug te brengen wat er in 2010 ooit was. Dus het is wel veel erg gemakkelijk om dat nu even op die manier af te schuiven. En ook als het om het groen gaat, hebben we het been bijgetrokken en gaan we dat met elkaar proberen op te lossen om die verfraaiing door te zetten. Hey, u krijgt natuurlijk ook complimenten, hè, van andere partijen voor het feit dat dit college de financiën op orde heeft gebracht. Maar toch even een kritische vraag, want ik wil u zeggen 3 miljoen geloof ik, hè, dat u zei, voor de komende 3 jaar. Ja. Dat is 1 miljoen per jaar. Is dat genoeg? Het is 1,5 miljoen per jaar voor 2 jaar en daarnaast nog 500.000 euro structureel. En als het nodig is, we zijn nu weer goed bij kas, dan kunnen we kijken of er meer geld beschikbaar moet komen voor die wegen en voor het groen. Ja, daar zullen we ook eens moeten kijken naar, zeker in het buitengebied, we zijn in overleg gaan met onze agrariërs. Want ja, één ding, de gemeente rijdt de berm niet kapot. En dat betekent dat we met elkaar ook eens moeten nadenken, hoe krijgen we nou die berm minder stuk? En hoe krijgen we hem daarna, als die stuk is, weer gerepareerd? En er zijn soms gevaarlijke situaties. En we hebben het al over parkeerhavens gehad, zodat voertuigen elkaar ook op smalle wegen wat beter kunnen passeren. Nou, daar moeten we een beetje aan denken. En in het totale openbaar groen, de perken en dergelijke, ja, daar moeten we misschien nog iets meer in investeren. Dankjewel. Zat u net ook al met de vinger omhoog? Ja, maar er is nu heel veel over het groen en over de wegen gezegd. De wegen die gaan we op orde maken. Die komen niet op een TT-niveau in Poelvoorde te liggen en dat hoeft ook helemaal niet. Die wegen zijn straks op het niveau van 2010. Ons groenvoorziening hebben we teruggebracht naar niveau C. En we hebben gezien dat dat een aantal knelpunten met zich meebracht. Die knelpunten hebben we de afgelopen periode aangepakt en worden de komende tijd aangepakt. Perken worden zo ingericht dat ze ook op niveau C netjes bijgehouden kunnen worden. En ik ben het met mevrouw Driehuizen eens, geef dat ook even de kans. De Partij van Arbeid is echt voor het ecologisch bergbeheer. In Benneveld doen inwoners van Benneveld fantastisch werk om 7 kilometer lang berm
op een ecologische manier te gaan beheren. Laten we nou eens afwachten hoe mooi dat en hoe vrij dat er straks allemaal uit kan zien. Onze eigen gemeente doet pilots. Laten we nou eens een keer de omslag maken om ook de biodiversiteit, de natuur, een beetje kans te geven om in onze gemeente, op die kleine plekjes die er nog maar zijn, ook een beetje te kunnen floreren. Want dames en heren, als u in de zomer nu met de auto rijdt, vroeger moest u de insecten van de auto krabben. Dat hoeft u nu niet meer. En dat is buitengewoon ernstig. Dat kun je dat Koevorden, niet meer. In Koevorden moet absoluut ecologisch anders omgaan met de ruimte die er is. Dank u wel. De VVD. Partij die we misschien niet onmiddellijk kennen als de meest ecologische partij, maar u gaat ervoor strijden? Nou, ik wil eerst in ieder geval even zeggen dat ik in mijn inleiding al heb gezegd dat wij de bezuinigingen anders hadden aangepakt. En ik realiseer me heel goed dat er al bezuinigingen waren tot 2010 en dat die bezuinigingen doorgezet moeten worden. Maar daar kun je ook andere keuzes in maken. Verder ben ik heel blij om te horen dat er in gesprek gegaan wordt met... Neemt u mee, kwam, blijf maar even uitpraten. Ik vind het heel erg belangrijk dat er met agrariërs gesproken gaat worden. Omdat agrariërs... De ontwikkeling in de agrarische wereld gaat zo dat de apparaten en de trekkers en alle karren die erbij horen, dat die allemaal groter gaan worden. En dat kun je dan nu afwentelen door te zeggen van die agrariërs die rijden de bermen kapot. Het is een ontwikkeling die belangrijk is voor de agrariërs en ik denk dat je dan met de agrariërs in gesprek moet gaan hoe je dat samen op kunt lossen. Verder zou je misschien niet denken dat wij meteen de partij waren van ecologisch bermbeheer. Nou, ook wij houden van deze wereld en wij houden van deze gemeente Koevorden. Dus wij zijn op zich, vinden we het prima dat er bermen ecologisch beheerd gaan worden. Maar ook dat is iets wat we in samenspraak kunnen doen met agrariërs. Want ook die staan er heel positief tegenover. Dus dat wil ik alleen maar bevestigen dat ook wij daar voor zijn. Dankjewel. Ik zag net het CDA ook al. Ja, het moet inderdaad volledig eens met de VVD. Het moet niet gaan om katten op elkaar. Trekt wel het grote landbouwvoertuig wordt soms ook gewoon gedwongen om die web te nemen. Omdat een andere automobilist, misschien door Gees, de snelheid aan zijn laars lapt en gewoon midden op de weg blijft rijden. Dus ga niet katten, daar hebben we niks aan. Probeer het vooral in overleg. Wat ook een ontwikkeling is, en daar hebben we ook deels dat geld voor uitgetrokken. Om te zorgen voor onderhoudsarme plekken voor openbaar groen. Daar moet nog een slag plaatsvinden, maar ook zo kun je op een efficiënte manier, goedkopere manier ervoor zorgen dat je minder gemeenschapsgeld, want we moeten het wel allemaal opbrengen, we kunnen wel naar niveau A gaan, maar dan zie ik een aantal belastingen toch behoorlijk stijgen. Het is wel zo, door die bezuiniging hebben we ons allemaal wel even gerealiseerd van ja, verdikken, zo komt het er dus uit te zien als we even er niets aan doen. En ik moet zeggen, er zijn ook gebieden die staan gewoon keurig op de kaart. Om wel automatisch op niveau beter te worden gehouden in het verleden, terwijl dat misschien helemaal niet nodig is. Ingang van het dorp is hartstikke belangrijk. Het zicht voor de toeristen hartstikke belangrijk. Maar er zijn ook de vanzelfsprekendheid waarmee niveau B werd gehandhaafd. Nou, dat kun je ook ter discussie stellen. En dat is wel gebeurd door deze bezuinigingen. Daarvoor ga je steeds meer het gesprek aan met de inwoners zelf. Van waar is het heel belangrijk? Waar is het minder belangrijk? Hoe kunnen we proeven als ecologisch bermbeheer laten slagen? Hoe kunnen we de duurzame begroeiing laten slagen, onderhoudsarm? Nou, zulke soort dingen ontstaan wel heel bijzonder als plus bij een bezuiniging. Dus op zich helemaal niet verkeerd. En nu kijken of we daar iets moois van elkaar kunnen maken op een diverse manier. Ik denk ook dat we daar wel over eens zijn. D66, zojuist al reageren. Het verhaal klinkt een beetje als never waste a good crisis. En dat is het natuurlijk ook wel. Het ecologisch bermbeheer brengt ons hele mooie dingen. En brengt ons zelfs als boeren en burgers dichter bij elkaar, durf ik wel te zeggen. Boeren in kleine dorpen zijn maar wat blij met het feit dat er ecologisch bermbeheer plaats kan vinden. Want het maaisel wat ze uit de bermen krijgen is ontzettend goede compost. Dus ze doen voor niets of weinig, doen ze gewoon mee in die dorpen. En dat is natuurlijk een heel mooi iets. De landbouwvoertuigen die steeds breder worden. Natuurlijk worden de landbouwvoertuigen steeds breder. Alleen je ziet ze nu wel gek breed soms rijden, omdat ze nog steeds met dubbele wielen rijden. Dat mag niet. Dank u wel. Kijk, wordt aangezet. Nou, en afsluitende opmerking dan, kort.
Ja, kijk, ik verwijt het de agrariërs zeker niet. Maar ik wil wel graag met ze in gesprek, want ze hebben wel kennis. En zij kunnen samen met ons zorgen dat we die bermen wel op orde houden. En die brede voertuigen, ja, die zijn er, dat weet ik ook. Maar laten we wel kijken hoe we het samen netjes kunnen houden. En ik denk dat de agrariërs met zoveel kennis en deskundigheid dat ze dat ons prima kunnen helpen. Dankjewel. Zijn er andere onderwerpen vanuit de zaal? Even voor de aanvulling. U geeft aan dubbele wielen rijden en dat mag niet. Tot 3 meter mag en met ontheffing tot 3,5 meter. Dus het mag wel degelijk. En een zwaailamp. U had er ook nog kort op reageren? Ik hoor steeds dat het de boeren zijn die dit werk een stuk rijden. Maar mijn zoon zit bijvoorbeeld op scouting. En daar worden zo'n 30 kinderen opgehaald op zaterdag. En daar gaat iedereen in de berm staan. Dus, juist, belangrijke aanvulling. Had er iemand nog een ander onderwerp? Zal ik net een vinger omhoog gaan voor een ander onderwerp? Ik heb alle programma's gehoord van de mensen, maar dat stemt me niet. En dat blij. We hebben namelijk een koevoort ook nog de geschiedenis nodig voor het toerisme. Ik heb 1 keer het woord historie gehoord. En het woord cultuur heb ik helemaal niet gehoord. En dat is heel jammer. En meneer Stomp die had het over dat er mooi weer een dak gemaakt moest worden. Nou, dit dak van dit prachtige gebouw lekt heel vaak. En dat is heel vervelend als er een museum onder zit. Dus als dat dan zou kunnen, we hebben toch geld zat. Dan gaan we. Kijk, heel goed. En het is inderdaad een belangrijk onderwerp wat u aanhaalt. Ik heb er ook vragen over gehad. Over hoe de historie nog beter bewaard kan blijven, beter benut kan worden ook. En hoeveel aandacht het komende college gaat hebben voor cultuur. Ik begin bij. Hoeveel geld gaat er naar cultuur? Ik wil het niet over geld hebben, maar ik wil meneer eigenlijk uitnodigen. Aanstaande zaterdag, dat is morgen, dan houden wij vanaf 5 uur houden wij een bijeenkomst in Tijnhof hier in Coevorden. Het is een bijeenkomst van de VVD en die staat in het teken van kunst en cultuur. En daar geef ik ook een lezing en dan kan ik u een heleboel vertellen. En dat duurt ongeveer 20 minuten. Kan ik u vertellen hoe ontzettend belangrijk wij kunst en cultuur voor Coevorden vinden. Maar u zei, dat is heel mooi, maar u zei, ik wil niet over geld hebben. Want kunst en cultuur kost geld, dat kost geld, alles kost geld. Wij vinden het heel belangrijk dat er geld beschikbaar wordt gemaakt voor kunst en cultuur. Oké. Dat in ieder geval. Maar u heeft er nog geen prijskaartje aangehangen in het verkiezingsprogramma. Nee. Zijn er partijen die dat al wel hebben gedaan? Die zeggen van nou, we gaan fix de beurs trekken. Nee, niemand. Nee, jammer. ik begin gewoon daar en dan ga ik het rondje nog een keer af. Goed, ik begin bij gemeentebelangen. Wat gaat u, mits met voldoende verkozen in de gemeenteraad, betekenen voor de historie en de kunst en de cultuur? Ja, maar wie vindt cultuur niet belangrijk? Ik denk dat iedereen dat vindt. En zeker als je in Coevorden en in de dorpen woont, die van oudsher natuurlijk al een culturele achtergrond hebben. Dus dat is heel belangrijk. Wat wij wel zeggen, dat het goed is dat er een link komt tussen bedrijfsleven en cultuur. Je ziet nu steeds meer dat bedrijfsleven ook het leuk vindt om cultuurprojecten te subsidiëren. Om op die manier hun naam eraan te mogen verbinden. Dus in ons verkiezingsprogramma staat, gaan als positief kijken, niet alleen hangen op subsidie, maar gaan ook eens kijken naar het bedrijfsleven, wat die kan doen voor culturele evenementen, maar ook voor andere dingen. En het maken van een dak, ja, dat zal de gemeente moeten doen. Oké, want ik kan mij voorstellen dat er meer partijen zeggen, ja, dat vinden wij van belang, maar wij vinden ook van belang dat er andere fondsen en het bedrijfsleven meedoen. D66? Nou, wat heel belangrijk is we staan denk ik aan de vooravond van een hele nieuwe inrichting van de binnenstad van Coevorden. Dat doen we uiteraard met respect voor de cultuur en daar waar het mogelijk is proberen we historische elementen terug te brengen in die binnenstad. Dat is althans waar D66 zich sterk voor wil maken. En wat zijn dat dan voor elementen, even voor mij? We hebben hier een haven die voorheen een stukje langer was dan die nu is. Nou, dat zou op zich weer hersteld kunnen worden in de originele staat, of in de oorspronkelijke staat. We hebben een prachtige vestingwerken, die zouden veel oorspronkelijker ingericht kunnen worden.
En dat mag wat D66 betreft ook wat kosten? Dat soort dingen kunnen tegelijk. En als dat soort dingen tegelijk kunnen, mag dat wat kosten. Maar dat soort dingen heb je aannemers voor nodig. Misschien kun je zo'n aannemer ook in het kader van Social Return on Investment zeggen van, joh, je krijgt van ons een aanbesteding. En daarvoor verwachten we ook dat je iets terug doet voor de gemeenschap. Bijvoorbeeld de nieuwe haven. Dank u wel. Ambitieus idee. Wat gaat u doen voor kunst en cultuur en de historie? Nou, historie, gezelligheid en water, de drie elementen die van origine genoemd zijn voor de binnenstad en waar wij nog steeds volop achter staan, dus haven eens. Het is logisch dat je in een periode van bezuinigingen, inwoners zijn ook gevraagd bij de takendiscussie, als er bezuinigd moet worden, waar ga je op bezuinigen? En dan is het ja, ook wel een begrijpelijke uitkomst, dat wordt gezegd, ja, sport en cultuur, nu even niet als dat de inwoners aan de rand van de samenleving treft. Ik bedoel, als je die keuze moet maken, dan is die keuze helder. Nu er weer wat meer ruimte is, denk ik dat het heel goed is om te kijken waar je, gedragen door de inwoners, want dat moet wel. We mogen ook best eens wat meer en wat trotser zijn op ons Coevorden. We mogen dat uitdragen, we mogen de toeristen hier wat meer naartoe trekken. Wij hebben morgen, om maar even in de uitnodigingen weer te blijven, een wandeling door Coevorden om stil te staan bij de elementen die het goed doen, maar ook bij de elementen die het minder goed doen. Wij treffen elkaar bij het Tijnhof, om 3 uur. Trots op Coevorden, dat mogen we wel wat meer uitstralen, dat mogen we wel wat meer vertellen. En we mogen er ook zelf wel eens wat meer trots op zijn. Dit museum, de historische elementen verbeeld in de platen, de maquettes die er staan. Onze wethouder heeft nu dagelijks een historisch gebouw in de hele gemeente op zijn Facebook-site staan. Om gewoon eens te benadrukken van, nou, dit hebben we allemaal. Dat is mooi natuurlijk, maar het moet ook wat mogen kosten. Ja, en dat begint ook bij onze jeugd. Een stukje. Ik vind het heel mooi dat u dat zegt. Want sorry dat ik u onderbreek, maar ik moet hier even een conflict of interest. Ik ben namelijk ook bestuurslid van het Provinciale Jeugdcultuurfonds en Jeugdsportfonds. En dat helpt kinderen in armoedegezinnen met het mee kunnen doen met sport en met cultuur. En u zei net, ja, sport en cultuur dan maar even niet. Maar juist voor kinderen in armoedesituaties is het heel erg belangrijk, sport en cultuur. Ja, sorry, dat moest er even uit vanuit mijn functie. Dat is ondanks de bezuinigingen is dat gehandhaafd de afgelopen jaren. Wij kennen een doe-mee-pas en er zijn zelfs plannen om die uit te breiden naar een bredere doelgroep die het gewoon hard nodig heeft. En kinderen kunnen daar al jaren gebruik van maken. Daar is niet op bezuinigd. Het is zelfs gepromoot, want er werd zelfs naar ons beeld te weinig gebruik van gemaakt. Jammer, maar helaas. Dus we hebben er zelfs extra publiciteit aan gegeven dat er maar gebruik van kan worden gemaakt. Oké. Okay. Dus, ja, maar waar ik het ook vooral in zie is een combinatie. Dat het museum de scholen opzoekt. Dat de scholen het museum opzoeken. We kennen het landelijk CDA-standpunt allemaal naar het Rijksmuseum. Laten we eerst eens in het Stedelijk Museum in Coevorden gaan kijken met z'n allen. Dank u wel. Kom ik bij u? Nou ja, ook voor ons is natuurlijk, ik was degene die zei van dat historie voor ons heel belangrijk is. Wij zijn altijd een groot voorstander geweest om de haven hier door te trekken. Sowieso om de historie in onze stad en in de gemeente zeg maar te benadrukken. Want je kunt wel hele grote borden langs de N34 zetten met Koe voor de Vestingstad. Maar daar wek je wel een bepaalde verwachting mee. En nou goed, dat zou beter kunnen wat mij betreft. We doen al heel veel erg ons best. Je ziet het al met de rondwandeling door de stad. En nou ja, moeten we daar geld aan geven? Ja, wij moeten echt gaan kijken wat daarvoor nodig is. Ik wil niet gelijk allerlei geld weggeven. Maar goed, als dat ook in samenwerking met ondernemers en dergelijke kan, dan denk ik dat daar hele goede mogelijkheden liggen. Dank u wel. Ik maak het rondje hier af. Ik was eigenlijk al geweest, hè? Heel kort nog. Ik wil heel graag nog even reageren. Ook wij zijn heel positief over de ontwikkelingen van de centrumvisie. Zijn ook voorstander van het water weer terug in de stad. Als ik door Coevorden heen loop, dan denk ik, wat een geweldig mooi stadje is dit. En wat ontzettend jammer dat het in delen van de stad er zo uitziet. Dus ik zou er heel graag willen dat we daar met elkaar onze schouders onder zetten. Zodat we niet weer over een aantal jaren hier weer zitten. En dat we zeggen, ja, er is nog steeds niks gebeurd.
Dus voor ons is dat echt een hele grote prioriteit. Verder triggerde mij de opmerking van de heer Zuur ook wel, bezuinigingen op sport en cultuur. Wij vinden beide bezuinigingen op sport en cultuur niet goed. En zeker op sport niet, zeker in een gemeente waar de verwachtingskansen, zeg maar, om te langer te leven 7 jaar korter zijn. Met een bevolking waarbij overgewicht een rol speelt, leefstijl vormen, vinden we het juist heel belangrijk dat er niet bezuinigd gaat worden op sport. Sterker nog, wij vinden sport een kerntaak van de gemeente. Nou, dat is een heldere uitspraak. Doen we alle onderwerpen in één keer? Ja, ik wou net zeggen, dat worden er wel steeds meer, hè? Nou ja, laat ik te beginnen reageren op mijn buurvrouw. Dat als we hier over 4 jaar weer zitten en er weer niks gebeurd is, dat is natuurlijk onzin. Kijk, in Coevorden nou eens 30 jaar geleden en nu, daar is fantastisch veel gebeurd in Coevorden om Coevorden weer een stad te maken die er netjes uitziet. Want het was echt heel erg slecht. En het ziet er nu echt veel beter uit. En moet er veel gebeuren? Jazeker. En volgens mij ligt er een enorme en unieke kans, nu het echt een crisisperiode heeft gehad, dat je ook van nieuw af aan kunt beginnen om de identiteit van Coevorden, die oude identiteit met een nieuwe identiteit, keurig kunt vermengen. Onze historie is een kans voor iedereen. Is een kans voor de bevolking, maar ook een kans voor onze winkels en onze bedrijven. Maar maak het voor mij eens even concreet. Wat bedoelt u dan aan kans? Bedoelt u dan ook die haven of bedoelt u andere dingen? De kans zit hem natuurlijk in de haven. Dat is een stuk van onze historie. Maar we kunnen onze panden en onze gevels ook de historie teruggeven. We kunnen met het museum samen, dus met een vrijwilligersorganisatie en de middenstand, een professionele organisatie, samen kijken of we de geschiedenis, het verhaal van Coevorden, neem nou eens de ijzerkoeken overhoor. Als we die in de 3D-film voor de kinderen neerzetten, op de plek zelf, is een fantastisch verhaal. Daar kan Coevorden mee scoren tot en met. Er is geen kind op de Huttenheugde of de Aalderheugde die dan niet naar Coevorden met zijn ouders komt. Daar zitten volgens mij de kansen. Verbind nou die historie die zo uniek is. Nu de middenstand het zo moeilijk heeft. Met die historie en laat dat nu ook de toeristische trekpleister zijn, maar ook de economische motor van die middenstad zijn. Volgens mij liggen daar absolute kansen. En als dat geld moet kosten, ja. Maar voor een goed plan is in Coevorden geld. En daar ben ik ook heel blij om. En ik wil graag nog wat zeggen over de sport. Ik ga heel even door. Eerst naar je buurman. En dan kort bij terug over die sport. Nou ja, eerste opmerking even naar de VVD. Volgens mij doen ze zichzelf tekort, want ze hebben zelf de plannen van het verleden, het wensbeeld onder andere, zwaar ondersteund. Dus wat er is op dit moment, ja, dat komt vooral uit de koker van de partijen die daar toen voor verantwoordelijk waren, volgens mij. Dat doe je jezelf toch een beetje tekort. En aan de andere kant, we zijn heel actief bezig op dit moment. Ik mocht, als wethouder namens het college, mocht ik het centrumplan samenstellen, samen met inwoners en belanghebbenden. Nou, ik denk dat we daar mooie projectgroepen inmiddels voor gevormd hebben. We zijn ook al druk bezig, ook met de uitvoering. En dat betekent dat we er ook snel resultaat van gaan zien. We hebben kort geleden even in de krant kunnen lezen dat we bezig zijn met het postkantoor. Dat wordt in orde geworden hersteld. Dat wordt gerestaureerd. Dat is één belangrijke stap. Maar de volgende er nog veel meer. En het water terug in de stad en de beleving, het versterken van de horeca. Dat gaan we met elkaar beleven. En ook een herinrichting waarschijnlijk zal daar het gevolg van zijn. Dat moeten we samen vooral doen met de ondernemers. En de ondernemers hebben zich ook bereid verklaard om daar geld in te steken. Ook daar zijn al de eerste gesprekken over geweest. Dus het ziet er eigenlijk heel goed uit. We gaan zelfs kijken naar de Weeshuisstraat. De achterkant van de Friesestraat, zeg maar. Om toch de mooiste plek die er is om het kasteel te bekijken. Om daar meer aanzien te krijgen. Om daar een mooie straat van te maken waar je gewoon wilt zijn. Dankjewel. Dan kwam ik nog even bij u terug over de sport. Dat had ik beloofd. Gaat het ook over het zwembad? Neemt u dat mee? Als u wilt. We hebben bezuinigd op de sport. Maar we hebben niet bezuinigd op de individuele sporter. Want ik bestrijd het dat de bezuiniging minder sporters heeft opgeleverd. Als u de GGD-cijfers bekijkt van de laatste onderzoeken, dan sporten er nog net zoveel mensen in Coevorden als 4 jaar geleden. Wat we wel gedaan hebben, is verantwoordelijkheid bij de sportverenigingen gelegd voor het onderhoud enzovoort.
dat kunnen sportverenigingen een stuk goedkoper dan dat de gemeente dat kan. De verenigingen hebben die handschoen opgenomen. Het was niet allemaal even vrijwillig, maar hebben ze wel gedaan. En de sportparken liggen er fantastisch bij. Er is nergens meer activiteit door vrijwilligers, of misschien nergens, dat zeg ik even, wat zwart-wit, dan op die sportparken, want die sportverenigingen doen dat fantastisch. Het is niet makkelijk, maar we ondersteunen ze er maximaal bij. En als ik zeg, we willen weer investeren in de sport, dan gaat het me vooral om, hoe vernieuwen we de accommodaties? Hoe maken we bijvoorbeeld op wens een kunstgrasveld mogelijk? Hoe het ook went of keert, die sport die is aan innovatie toe. Die sport moet ook met zijn accommodatie innoveren. En nu kunnen we dat een keer doen. Ja, dat sluit mooi aan bij de vraag die je binnenkreeg over het zwembad. En welke vraag hebt u over het zwembad? Of u daarin bereid bent te investeren? Nou, dat hebben we tot nu toe steeds gedaan. Er is een, we hebben er vier, hè? We hebben een bijdrageregeling voor de vier zwembaden. We hebben één binnenbad met een sporthal erbij. En we hebben drie buitenbaden. En daar hebben we in gezamenlijkheid een goede verdeling gemaakt over hoe de financiën verdeeld moeten worden over die vier baden. Daar zijn we het over eens geworden. En daar hebben we in één keer ook de verduurzaming van al die baden meegenomen. Daar zijn enorme slagen gemaakt in hun exploitatiekosten. Door de verduurzaming, door de energie, door de gascontracten enzovoort. Om daar eens een keer orde op zaken te stellen. Hebben ze fantastisch gedaan, echt waar. Dankjewel. Nog een korte reactie, want ik kijk net op het horloge en ik zie dat we al over onze tijd heen zijn. Hele korte reactie. De zwembaden in onze gemeente, die zijn straks misschien wel zelfs energie-neutraal. En dat is een prachtige prestatie. Dat is inderdaad een hele mooie prestatie. Ik zei net al, ik keek even op het horloge. En ik zag dat we eigenlijk al over de tijd heen zijn. Dus ik wil toe naar een afronding. Tenzij er iemand is die nog even heel acuut een opmerking heeft. En ik kijk in ieder geval even naar u. Bent u tevreden met de beantwoording? Ik heb het heerlijk gevonden. Jammer dat ze het eerst niet gezegd hebben, het gaat geweldig gedaan worden. Ik ben voorzitter van het museum, ik zie de toekomst met vertrouwen tegemoet. Kijk, de voorzitter van het museum ziet de toekomst met vertrouwen tegemoet. U wou nog even kort reageren? En u nog? Vraag, wat doen jullie eens? Ik sta het week naar zin, dat gaan ze op. Want ja, bij middag, bij iets, en ook in het centrum. En zonder tegen raak los en dat is een beetje onverantwoordelijk, vind ik. En ook op fietsgelegenheid, hoe doen jullie eraan? Ik moet dat even afbreken, want ik wil u vragen om dat dadelijk dan, als we het plenaire gedeelte afgerond hebben, om de raadsleden en de kandidaten, politici, voor de borst te springen en het ze gewoon zelf te vragen, want anders dan krijgen we nu weer een ronde en dan ga ik zeker over de tijd heen, nog verder. En dat was... Uw vraag of wij nu nog? Ik ben Rieke Zaaslaar en de vertegenwoordiger van Gemeente Belang zei de laatste zin, de belastingen moeten fors naar beneden. Ik ben benieuwd hoe hij dat wil doen en aan de andere kant de investeringen die hij bepleit heeft dan wil betalen. Dus welke belasting moet naar beneden, hoeveel, ik ben benieuwd. Nou, dat is een hele korte vraag aan gemeentebelangen. Welke belasting moet naar beneden, daar mag ik nog antwoord op geven. Nou ja, de gemeentebelasting moet naar beneden, wat we al gezegd hebben. We hebben dat ook in ons programma gezet. Welke? De OZB? OZB onder andere. Die gaat trouwens ook wel wat naar beneden, is de belofte van de huidige coalitie. Dat is wist ik mij. Maar goed, dat vinden wij wel. Het is zo dat maar dan stelt de vraagsteller de vraag, waar wil u dan al uw prachtige plannen van betalen? Precies, ook wij zijn niet voor dat de gemeente een schuldgemeente wordt. Dat betekent dat je op andere zaken zal moeten bezuinigen. Een van de zaken waar wij bijvoorbeeld op willen bezuinigen, is het gemeenteapparaat. Dus wij willen een efficiënt en klein gemeenteapparaat hebben. Zo simpel heb ik het. Met hoge, ja, je mag zeggen wat je wil, beste man. Maar zo, dat willen wij bijvoorbeeld. Wat wij ook willen is dat er veel meer bedrijven naar de gemeente komen. Want bedrijven, die brengen weer geld in het laadje. Ik begrijp dat uw collega's hier aan tafel niet met u eens zijn wat betreft het gemeentelijk apparaat. We moeten het hier even bij houden, maar het lijkt me boeiend voor de nadiscussie dadelijk, voor de nazit. Ik ga toen naar een afronding.
En ik zei het al in het begin, ik vind de lokale democratie die we hebben, vind ik iets fantastisch. Ik vind het een systeem om trots op te zijn en om zuinig op te zijn. En ik vind dus ook deze mensen die zich daarvoor inzetten, daar mogen we ook zuinig op zijn. Want ik weet niet wie van u wel eens op Twitter een mening ventileert of op Facebook en wat er dan gebeurt. Deze mensen doen dat dag in dag uit, staan ze voor hun visie, voor hun mening en zetten ze zich voor ons allemaal in. Dat vind ik een compliment waard bij deze aan u allemaal. En ik wil u allemaal verzoeken om even na te denken heel concreet aan wie u zelf een compliment wil uitdelen van uw politieke concurrenten. Het mag een partij zijn of het mag een specifiek iemand zijn van een partij. Maar wie zou u nou graag een compliment willen uitdelen voor de afgelopen verkiezingscampagne of de afgelopen 4 jaar? Wie mag ik het woord geven? Ik sta naast u. Mag ik het in zijn algemeenheid doen voor het bestuur en de gemeenteraad, omdat zij heel constructief hebben samengewerkt met z'n allen om uiteindelijk de gemeente weer op de rit te krijgen. En dat vind ik eigenlijk voor ons allemaal een heel groot compliment. Hartstikke mooi. Mooi compliment. Maar ik ga het vragen om nog één concreet iemand te noemen, maar dat, u krijgt nog even bedenktijd. Het CDA zat al klaar voor een compliment. Aan wie gaat u een compliment uitdelen? Ja, ik zat bijna aan dezelfde groep te denken, maar ik pak een andere. En dat is alle inwoners die dit hebben mogelijk gemaakt, wat we het afgelopen 4 jaar hebben bereikt. En die met een positieve grondhouding gesprekken met ons zijn aangegaan. En ook u, ik vind het een heel mooi compliment trouwens. Maar ook u ga ik vragen om nog concreet een van uw collega's te noemen. Nou ja, dit waren de antwoorden die we denk ik allemaal in gedachten hadden. Ik geef een compliment aan de BBC. En ik geef een compliment aan de BBC omdat ze in staat geweest zijn om over hun eigen schaduw heen te stappen. BBC is toch een partij die de indruk wekt uniek op te komen voor de belangen van het buitengebied. Maar BBC heeft, en zeer terecht, de grootste deel van de investeringen die de afgelopen tijd gepleegd zijn gepleegd in de gemeente Koevoorde, of in de stad Koevoorde. Nou, die heeft u binnen. Dat is hartstikke mooi. Een compliment. Was u er ook al klaar voor? Had u ook al een compliment in gedachten? Voor wie? Ik ook voor de BBC. En de reden is daarvoor dat zij, wij zijn het niet altijd met ze eens, maar ze hebben er wel voor gezorgd dat er een andere politieke structuur en cultuur is gekomen. Waar inderdaad de burger meer bij betrokken wordt. Nou ja, dat zijn natuurlijk ook paradepaardjes voor ons. Dus wij kunnen niet anders zeggen van complimenten dat dat gebeurd is. En natuurlijk heeft daar onze wethouder in mee geholpen. Nou, dat is een mooi compliment, al 2 keer. Was u er al klaar voor? Ik wil een compliment uitreiken aan onze burgervader, onze burgemeester, de bouwmeester, die als hoeder van het thema Koevoorde verbindt. Samen met zijn team daarvoor het vuur uit de slof heeft gelopen. Samen met iedereen die net is genoemd om er wat van te maken. En dat vind ik wel een compliment. Dank u wel. Was u ook al zo ver of zo? Ik nog even op. Ik wilde eigenlijk een compliment geven aan Jan Swiers. Omdat ik vind dat je de laatste 4 jaar heel erg gegroeid bent in de rol die je hebt gehad. Je stapte volledig onervaren het college in. En ik vind dat je het goed gedaan hebt in dat opzicht. Dat geldt natuurlijk voor jullie hele partij, maar goed, jij was daarbij het gezicht in binnen het college. En we liggen wel eens met elkaar in de clinch. En dat zullen we ook in de toekomst nog wel eens wat vaker gaan doen. Maar bij deze de complimenten. Nou, netjes. Nou. Ik wil graag even nadenken. Oké. Het is een moeilijke keuze, begrijp ik. Nou, als je het niet erg vindt, wil ik het een beetje dichter bij huis laten. Ik wil de complimenten maken aan een scheidend raadslid. En dat is Betty Hogeveen. Betty Hogeveen die heeft zich te schampers gewerkt in deze gemeenteraad. Had haar dossiers altijd perfect in het hoofd. Goed voor elkaar, scherp van oordeel en altijd respectvol voor anderen. Dus ik wil haar graag de complimenten doen. Ik geef haar het bosje bloem. Dat vind ik een mooi zwaar. Ik wacht er nog even, omdat ik dacht dat het misschien anders afleidt van het compliment dat je wilde uitdelen. Nou, aan wie?
Ja, ik zou eigenlijk, ik moet een keuze uit drie maken die mij ook een compliment hebben gegeven misschien. Maar dat ga ik dus, dat is lastig. Daarom kies ik toch maar voor T66. En waarom? Omdat ik in de eerste plaats ze een compliment wil maken voor het feit dat ze bij de coalitieonderhandelingen die we hebben gehad aan tafel hebben gezeten. Wij hebben in het coalitieakkoord ook alles wat ze ingebracht hebben laten staan. En ze hebben daar ook zelf in deze afgelopen periode gewoon gevolg aangegeven en zijn op die items niet in de oppositie gegaan. En dat vond ik, vind ik wel een compliment. Ik moet wel zeggen dat het compliment wat ik kreeg, misschien iets minder ervaren, maar ons programma BBC, dat heette Gericht op Evenwicht. En ik zal misschien nog wel even een rekenmachine uitreiken aan de collega van D66, want wat hij zegt klopt niet. Heel goed. Is nu dan toch de VVD aan de beurt om een compliment uit te delen. Het was een moeilijke keuze, begrijp ik. Wie is het geworden? Ik wil een compliment geven aan Geert Roelens. Geert Roelens die is jaren vertegenwoordiger geweest van de VVD, mag ik het wel zeggen. En hij neemt ook afscheid van de raad. Niet alleen afscheid van de raad, maar hij neemt ook afscheid van de politiek. Hij zal niet meer terugkeren. Ja. En ik wil hem via deze weg en hier ter plekke, want ik weet dat hij een enorm grote bijdrage heeft geleverd hier bij het personeel. En daar wil ik hem voor bedanken. En dat wil ik hem even geven. Dank u wel. Dan wil ik u ook allemaal bedanken. We hebben niet alle vragen en onderwerpen aan bod kunnen laten komen, maar de mensen zijn hier nog even. Dus klamp ze aan. Spring ze voor de borst. Ze zijn voor u hier. Dus doe dat vooral. Ik wil iedereen heel hartelijk bedanken. U allemaal. En hier houdt het plenaire gedeelte op. En ik wens iedereen heel veel succes op 21 maart.